Praat dagelijks met je partner over deze onderwerpen? Praat jij dagelijks met je partner? Zijn dagelijkse gesprekken een gewoonte voor jullie? Denken jullie ook dat je met je partner enkel over goede dingen of over romantische onderwerpen mag praten? We zien dat in de praktijk weinig koppels dat soort dagelijkse gesprekken voeren. Toch zou je telkens wanneer het kan met je partner moeten praten over een aantal onderwerpen? Ten slotte gaat dit toch over twee personen die elkaar graag zien. En een goede relatie is gebaseerd op eerlijkheid. Als je vertrouwen wenst op te bouwen en als je een blijvende band wilt scheppen met je partner, moet je ervoor openstaan om bepaalde aspecten van jullie leven te bespreken. Vandaag zullen we je vertellen waarover je dagelijks zou moeten praten met je partner. Een van de eerste dingen waarover je met je partner dagelijks moet praten, is de relatie op lange termijn. Wat zijn je verwachtingen voor de toekomst? Je leven, de dingen die je wilt doen, je doelstellingen voor de toekomst, je dromen. Het is geweldig als een koppel zich kan voorstellen hoe hun toekomst eruit zal zien. Ze weten hoe ze er samen naar zullen streven. Hoewel hun acties soms spontaan zullen zijn, blijven ze zich toch focussen op het gemeenschappelijke doel. Praten over de toekomst is zeer gunstig, zowel voor je individuele plannen als voor de plannen van je partner. Vraag aan de ander waar hij zichzelf ziet over 10 jaren. Zullen jullie nog samen zijn als je 80 bent? Een beter zicht op de toekomst verbetert de relatie en maakt de band sterker. Lees ook 10 tips van gelukkige koppels. Familieaangelegenheden. Familieaangelegenheden bespreek je het beste ook dagelijks met je partner. Praat zowel over je eigen familie als over die van de ander. Waarschijnlijk zal het in het begin niet echt aangenaam zijn om te zeggen dat je bijvoorbeeld een probleem hebt met je moeder, maar zie er de voordelen van in. Je denkt met z'n tweeën na over één probleem. Door de dagelijkse gesprekken weten jullie wat de ander bezighoudt of beïnvloedt. Samen zoeken jullie naar een oplossing. Dat zal je stimuleren om een vervelende situatie aan te pakken. Vergeet niet dat een goede partner blij zal zijn dat hij je kan helpen. Aarzel dus niet om je te open te stellen voor de ander. Door dit te doen, zullen de problemen er minder ernstig uitzien. Stel je partner vragen over vrienden, familie en over zijn of haar leven. Voer lange gesprekken over wat zijn, haar passies zijn en wat hij, zij graag doet in zijn, haar vrije tijd. Praten met elkaar over interesses toont dat je echt geïnteresseerd bent en dat je alles over hem, haar wilt leren. Gezondheid. Als je gezondheidsproblemen hebt, je zorgen maakt over iets of je een belangrijke beslissing moet nemen betreffende je gezondheid, is het essentieel dat je dit met elkaar bespreekt. Deel je bezorgdheden, je problemen en je dilemma's. Een van de sleutels tot succes in een relatie is dat beide partners elkaar de steun bieden die nodig is in goede en kwade dagen. Om dat te laten gebeuren, moet je ook toelaten dat de ander je helpt. Bovendien zal hij blij zijn dat je met zijn mening rekening houdt bij je beslissingen. Bespreek geldzaken met je partner. Bij elke beslissing die de financiën van beiden betreft,
moet je de ander vooraf betrekken. Het doet niet ter zake dat jij meent dat de investering ten gunste van jullie beiden zal zijn. Het is wel van belang dat je partner vooraf weet dat je van plan bent om geld uit te geven voordat je het daadwerkelijk uitgeeft. Bekijk het zo, je zou zelf niet willen dat iemand belangrijke beslissingen neemt zonder jou eerst te raadplegen. Bovendien zullen jullie je beiden als een deel van een team voelen als je samen beslissingen neemt, of het nu over geld gaat of een ander aspect van jullie leven samen. Dit zal jullie band versterken. Seksualiteit? Je moet eraan wennen om een dagelijks gesprek te voeren over alles wat in de slaapkamer gebeurt. Seks zou voor een koppel nooit een taboe mogen zijn. Het is belangrijk dat er vertrouwen is, zodat je kan praten over wat jij graag hebt of niet graag hebt in bed. Natuurlijk is praten over seks iets dat je niet overal en altijd kan doen. Maar als er voldoende vertrouwen is, zal het niet moeilijk zijn om het gepaste moment te vinden om over je seksleven te praten. Het doel is om het dag na dag en stap voor stap te verbeteren. We raden aan om dit artikel te lezen: 8 fouten die mannen maken tijdens seks. Deel doelen met je partner. Een laatste advies. Praat dagelijks met elkaar over jullie interesses. Waarin zijn jullie beiden geïnteresseerd? Misschien hebben jullie belangstelling voor koken, tuinieren, yoga of iets anders. Waar jullie interesse ook ligt, maakt niets uit. Je partner zal blij zijn om te zien wat jouw interesses en passies zijn. Vergeet niet om ook interesse te tonen voor wat de ander vertelt. Verwacht niet om enkel gehoord te worden. Bied zelf ook een luisterend oor. Als je zelf niet luistert, zal je zijn, haar gevoelens kwetsen. Je partner geeft om je projecten. Of het nu op professioneel, mentaal of emotioneel vlak is. Geef jezelf de kans om over je dromen en uitdagingen te praten. Spreek over je hoop en hoe je dit wil bereiken. Belangrijk is dat je met elkaar deelt. Met deze onderwerpen zal je altijd gesprekstof hebben. De dagelijkse gesprekken zullen een sterke band tussen jullie scheppen.